is één waarheid. Over jullie de maatschappij liever verborgen houdt. Eén waarheid. Zo krachtig dat die eenmaal begrepen en toegepast. Niet alleen jouw geest, maar de hele architectuur van jouw bestaan kan transformeren. Die waarheid bevindt zich in het epicentrum van jouw levenskracht, in de meest primitieve en paradoxaal genoeg, meest heilige energie die door jouw aderen stroomt. Heb je je wel eens afgevraagd waarom je na momenten van seksuele ontlading en vreemde melancholie voelt? Een gevoel van leegte dat veel verder gaat dan het fysieke. Waarom spraken grote genieën uit de geschiedenis over het bewaren van seksuele energie als de sleutel tot mentale kracht? En waarom wanneer je weerstand biedt aan je meest primitieve impulsen, iets in je geest ontwaakt met een bijna bovennatuurlijke helderheid? Het antwoord ligt verborgen in de laboratoria van de moderne neurowetenschap, in de oude teksten van alchemisten en in de scherpe observaties van Napoleon Hill over wat hij de krachtigste kracht die de mens kent noemde. We hebben het over seksuele transmutatie, een concept dat elk religieus dogma of holle moraliteit oversteekt om zich te vestigen als een wetenschap van menselijke transformatie. De moderne wetenschap heeft iets bevestigd wat wijzen altijd al wisten. Jouw zaadvocht is niet alleen een biologische vloeistof. Het is een neurologisch elixir, een brandstof voor de hersenen, een substantie die de meest verfijnde elementen van jouw vitaliteit in zich draagt. Wanneer je ejaculeert, laat je niet alleen zaadcellen los. Je verliest zink, magnesium, eiwitten, B-vitaminen, lecithine, fosfor, calcium en een constellatie aan micronutriënten die jouw hersenen gebruiken om op een hoger niveau te functioneren. Elke ejaculatie is een omgekeerde transfusie, waarbij je de elementen die jouw intelligentie, geheugen, concentratievermogen en wilskracht voeden, uit jezelf wegtrekt. De neurowetenschap heeft ontdekt dat mannen die zaadretentie beoefenen een significante toename ervaren in de dichtheid van androgenereceptoren in de hersenen en verhoging van de dopamine, serotonine en noradrenaline niveaus en een neurale reorganisatie die neuroplasticiteit en superieure cognitie bevordert. Maar laten we verder gaan dan de koude wetenschappelijke data en het terrein betreden, waar wetenschap de alchemie van de ziel ontmoet. Napoleon Hill wijde in zijn monumentale werk Denk en Word Rijk een heel hoofdstuk aan wat hij het mysterie van seksuele transmutatie noemde. Hill sprak niet over onderdrukking of ontkenning. Hij onthulde het geheim van grote denkers, creatieve genieën, magnetische leiders, die erin slaagden hun meest primitieve seksuele kracht te kanaliseren naar buitengewone prestaties. Deze energie, wanneer niet verspild aan momentane genoegens, transformeert zich in persoonlijke magnetisme, mentale helderheid, overtuigingskracht en een aanwezigheid die kansen aantrekt als een magneet. Stel je jouw seksuele energie voor als een woeste rivier. De meeste mannen bouwen kleine dammen langs deze rivier en laten het water in kleine straaltjes ontsnappen, die de druk even verlichten, maar de transformerende kracht van deze stroom verspillen. De man die seksuele transmutatie begrijpt, dampt de rivier niet op uit angst of moraliteit. Hij leidt hem om en creëert kanalen die dit krachtige water gebruiken om de velden van zijn dromen, zijn projecten, zijn persoonlijke ontwikkeling te irrigen. Het resultaat is een leven dat bloeit met een intensiteit en overvloed die bijna bovennatuurlijk lijkt voor degenen die hun levenskracht blijven verspillen aan vluchtige genoegens. De wetenschap laat zien dat testosteron niet alleen een geslachtshormoon is. Het is de brandstof van ambitie, moed en vastberadenheid. Wanneer je jouw zaadvocht inhoudt, blijven de testosteronniveaus niet alleen hoog, ze verfijnen, zuiveren en transformeren zich in een krachtiger vorm van mannelijke energie. Recente studies tonen aan dat mannen die gedurende 7 dagen zaadretentie beoefenen,
pieken van testosteron ervaren, die tot 45% boven de normale niveaus liggen. Maar hier is het mysterie dat de wetenschap pas begint te ontrafelen. Deze verhoogde testosteron manifesteert zich niet alleen als een versterkt seksueel verlangen. Het transformeert zich in laserfocus, magnetisch charisma en aanwezigheid die respect afdwingt, zonder het te hoeven eisen. Heb je wel eens het energieverschil opgemerkt tussen een man die net is gemasturbeerd en een man die de kracht van dagen of weken van onthouding in zich draagt? De eerste loopt gebogen door uitputting, met een afwijkende blik, verspreide energie, alsof hij een onzichtbare schaduw draagt. De tweede beweegt met het zelfvertrouwen van een gladiator, met ogen die de werkelijkheid doorboren, met een aanwezigheid die de omgeving vult. Dit is geen verbeelding of placebo, het is pure biochemie. Het is het verschil tussen een man die zijn hersenen constant voedt met de meest verfijnde voedingsstoffen van zijn wezen, en een ander die ze verspilt aan momenten van lege genoegens. Dopamine, de neurotransmitter van plezier en motivatie, gedraagt zich fascinerend tijdens zaadretentie. Wanneer je je onthoudt van seksuele bevrediging, worden de dopamine-receptoren gevoeliger responsiever. Dit betekent dat je intens plezier gaat ervaren in activiteiten die voorheen banaal leken. Werk wordt stimuleerd, relaties krijgen diepte, creativiteit explodeert als een bron die een nieuwe oorsprong heeft gevonden. Je onthoudt jezelf niet van plezier, je vermenigvuldigt je vermogen om het op veel hogere en duurzamer niveaus te ervaren. Maar hier betreden we een gebied dat verder gaat dan de biologie en de mysteries van de diepe psychologie raakt. Carl Jung sprak over seksuele energie als de libido zelf, de levenskracht, die wanneer niet alleen op seksueel niveau tot uitdrukking komt, zich transformeert in creatieve impuls, in psychische energie, in brandstof voor de individu. Freud, ondanks zijn beperkingen, erkende sublimatie als een van de krachtigste mechanismen van de menselijke psyche. De man die leert zijn seksuele energie te sublimeren, onderdrukt zijn natuur niet, hij ontsluit zijn hoogste potentieel. Denk aan de grote genieën uit de geschiedenis. Tesla, celibatair uit vrije wil, kanaliseert al zijn seksuele energie naar zijn revolutionaire uitvindingen. Da Vinci, die seksuele energie, zag als te heilig om zomaar te verspillen, schiep werken die ons nog steeds sprakeloos laten. Gandhi transformeerde zijn seksuele energie in politieke en spirituele kracht die naties kon bewegen. Dit waren geen geremde of neurotische mannen. Het waren alchemisten van energie, meesters in de kunst van het transformeren van lood in hout, impuls in doel, verlangen in realisatie. De neuroplasticiteit van het mannelijke brein reageert dramatisch op semenretentie. Neuroimaging-studies tonen aan dat mannen die langdurig semenretentie toepassen een hogere dichtheid van grijze massa ontwikkelen in de prefrontale cortex, het gebied dat verantwoordelijk is voor besluitvorming, impulscontrole en strategisch plannen. Het is alsof de hersenen, beseffend dat ze niet constant worden leeggezogen van hun meest waardevolle voedingsstoffen, zichzelf op een hoger niveau beginnen te herbouwen, nieuwe neurale verbindingen creëren en de paden van discipline en vastberadenheid versterken. Maar laten we nog dieper duiken in de afgrond van transformatie. Seksuele energie, wanneer bewust vastgehouden en getransmuteerd, blijft niet stagneren in het lichaam. Ze steekt op als damp die hogere hoogten bereikt. De oude alchemisten wisten dit en creëerden similitude in verfijnde praktijken om deze energie door de hogere zenuwcentra te leiden. De moderne wetenschap bevestigt deze voorouderlijke wijsheid door te ontdekken dat semenretentiegebieden in de hersenen activeren die geassocieerd worden met transcendentie, uitgebreide creativiteit en veranderde
bewustzijnstoestanden. Heb je wel eens die momenten meegemaakt, na dagen van semenretentie, dat je geest verbonden lijkt met een bron van hoger intelligentie? Wanneer oplossingen voor complexe problemen als openbaringen komen, wanneer je je magnetisch aantrekkelijk voelt, niet alleen fysiek, maar energetisch. Dit is geen toeval, het is de directe manifestatie van seksuele transmutatie in actie, je vitale energie, in plaats van te worden verspreid, in vluchtige orgasmes, concentreert en verfijnt zich tot een bijna bovennatuurlijke kracht van persoonlijke realisatie. Het interessante is dat de pornografie-industrie zelf, die miljarden verdient met de uitputting van mannen, dit proces intuïtief leek te begrijpen. Waarom denk je dat er zoveel wordt geïnvesteerd in het verslaafd houden van mannen aan constante seksuele bevrediging? Omdat mannen die hun seksuele energie bewaren onvoorspelbaar, oncontroleerbaar en succesvol worden. Ze stellen systemen ter discussie, creëren imperiums, leiden revoluties. Een energetisch uitgeputte man is een gemakkelijk te manipuleren man, tevreden met kruimels, bereid om middelmatigheid te accepteren. Serotonine, vaak het gelukshormoon genoemd, heeft een complexe en fascinerende relatie met semenretentie. Wanneer je frequent ejaculeert, schommelen de serotonine-niveaus dramatisch, waardoor cycli van euforie gevolgd door depressie ontstaan. Het is alsof je constant op een emotionele achtbaan zit, waarbij de pieken steeds lager en de dalen steeds dieper worden. Semenretentie stabiliseert deze niveaus, waardoor een staat van blijvend welzijn ontstaat, in geluk dat niet afhankelijk is van externe genoegens, maar voortkomt uit een onuitputtelijke interne bron. En hier komen we aan bij een cruciaal punt van de reis. Als je een resonantie voelt met deze woorden, als iets in je ziel waarheden herkent, die je altijd al intuïtief wist, dan ben je klaar om de volgende stap in deze transformatie te zetten. Abonneer je nu op dit kanaal en activeer het notificatiebelletje, want wat je op het punt staat te ontdekken in de volgende video's, zal je begrip van mannelijkheid, persoonlijke kracht en realisatie volledig revolutioneren. We hebben het niet alleen over semenretentie, we bouwen een community van mannen die weigeren middelmatigheid te accepteren, die begrijpen dat er binnen in hen een nog niet ontdekt potentieel zit, en nog niet gekanaliseerde kracht. Elke video die we publiceren is een stukje van de puzzel van de totale mannelijke transformatie. Laat het algoritme niet beslissen wanneer je toegang krijgt tot deze kennis. Neem de controle, abonneer je nu, want mannen die hun seksuele energie beheersen ook hun lot. Noradrenaline, de neurotransmitter van actie en vastberadenheid, neemt significant toe tijdens semenretentie. Daarom voel je je meer bereid om uitdagingen aan te gaan, moediger in het aangezicht van obstakels, vastberadener in het nastreven van je doelen. Je bijnieren, die niet constant worden leeggezogen door de productie van nieuw zaad, kunnen hun energie richten op de productie van hormonen, die je transformeren tot een superieure versie van jezelf. Je bewaart niet alleen zaad, je bewaart je essentie, je vitaliteit, je levenskracht. Maar er is nog een dieper dimensie in dit transmutatieproces. Seksuele energie, wanneer verheven door bewuste retentie, activeert wat de oude Kundalini noemden, de vuurserpent, die slaapt aan de basis van de wervelkolom. De moderne neurowetenschap identificeert dit fenomeen als activering van de nervus vagus en stimulatie van het parasympathische zenuwstelsel, waardoor toestanden van uitgebreid bewustzijn, verhoogde creativiteit en toegang tot hogere niveaus van intuïtie ontstaan. Je wordt meer dan alleen een man die impulsen beheerst.
je transformeert in een kanaal voor creatieve krachten die de beperkte persoonlijkheid overstijgen, concentratie en mentale focus ondergaan in revolutie tijdens semenretentie. De hersenen, niet constant gebombardeerd door de neurochemische pieken en dalen van frequente ejaculatie, ontwikkelen in bijna meditatieve stabiliteit. Taken die voorheen Herculische inspanning vereisten, worden natuurlijk. Het vermogen om aanhoudende aandacht te behouden vermenigvuldigt zich. Het is alsof je een natuurlijk nootropisch supplement hebt ontdekt, dat krachtiger is dan elke synthetische stof, en dat supplement wordt geproduceerd door je eigen lichaam wanneer je leert je vitale energie te bewaren. De farmaceutische industrie vest miljarden uit aan de ontwikkeling van medicijnen om focus, geheugen en cognitieve prestaties te verbeteren. Maar je bezit al de krachtigste stof voor mentale optimalisatie in jezelf. Je zaad bevat spermidine, een stof die neuronale autofagie bevordert. De cellulaire reiniging van de hersenen. Het bevat ook prolactin-releasing peptide, dat de stemming en motivatie reguleert. Wanneer je deze verbindingen vasthoudt in plaats van ze te elimineren, herbouwt je brein zich letterlijk op een hoger niveau van functioneren. De kracht van zaadretentie, de persoonlijke magnetisme die voortkomt uit zaadretentie, is geen vaag, mystiek concept. Het is een echt biologisch fenomeen. Je pheromonen veranderen van samenstelling, je lichaamshouding verandert onbewust. Je stem krijgt meer resonantie, je pupillen verwijden zich expressiever. Vrouwen beginnen je aanwezigheid op manieren te voelen die je nooit eerder hebt meegemaakt. Mannen beginnen je instinctief te respecten. Professionele kansen ontstaan alsof je een geheim hebt ontdekt over hoe je efficiënter door de realiteit kunt navigeren. Maar vergis je niet, dit is geen makkelijk proces en het gebeurt niet van de ene op de andere. We staan er dagen te rieten in van de ene op de andere dag. Zaadretentie is een reis door wat Jung de duistere nacht van de ziel zou noemen. Je zult je schaduw confronteren, je dwangmatige patronen, je diepste emotionele wonden. Je zult ontdekken hoeveel van je gedragingen onbewuste reacties zijn op existentiële leegtes die je probeerde te vullen met seksuele bevrediging. Je zult inzien hoe compulsieve masturbatie een vorm van zelfmedicatie was, een manier om te ontsnappen aan angst, eenzaamheid, de angst voor falen. Deze confrontatie met de schaduw is noodzakelijk voor authentieke transformatie. Wanneer je stopt met het gebruiken van orgasmes als een uitlaatklep, komt alle psychische druk die kunstmatig werd verlicht naar boven. Aanvankelijk kan dit zich manifesteren als angst, prikkelbaarheid, slapeloosheid, intense dromen. Maar dit zijn symptomen van zuivering, tekenen dat je psyche zich herorganiseert op een hoger niveau van functioneren. Het is als het ontgiftingsproces van elke verslavende stof. Het initiële ongemak is de prijs van de vrijheid. Creativiteit explodeert tijdens periodes van zaadretentie op een manier die conventionele verklaringen tart. Kunstenaars melden levendiger visioenen, schrijvers ontdekken onuitputtelijke bronnen van inspiratie, ondernemers ontwikkelen revolutionaire inzichten in hun bedrijf. De energie die normaal gesproken zou worden verspild aan herhaalde orgasmes, verandert in brandstof voor de verbeelding, voor innovatie, voor artistieke expressie. Het is alsof je een geheime bron van inspiratie hebt ontdekt, die altijd beschikbaar was, maar waarvan je nooit wist hoe je er toegang toe kon krijgen. De slaap wordt dieper en herstellender tijdens zaadretentie. Je productie van hormoon neemt toe,
waardoor spierherstel, celregeneratie en algemene verjonging worden versneld. Je wordt wakker met meer energie, meer helderheid van geest, meer bereidheid om de uitdagingen van de dag aan te gaan. Het is alsof elke nacht een compleet oplaadsessie wordt voor je zenuwstelsel, in plaats van de rusteloze en weinig herstellende nachten die volgen op episodes van compulsieve masturbatie. De discipline die je ontwikkelt door zaadretentie breidt zich uit naar alle gebieden van je leven. Wanneer je het meest primitieve en krachtigste verlangen kunt beheersen dat er is, lijken alle andere ondeugden en dwangmatigheden in vergelijking onbeduidend. Je ontwikkelt een onwankelbaar vertrouwen in je vermogen tot zelfbeheersing. Je bent geen slaaf meer van je eigen impulsen en wordt heer van je eigen lot. Deze discipline manifesteert zich als consistentie in de training, regelmaat in de studie, volharding in professionele projecten. Maar hier komen we bij de centrale paradox van seksuele transmutatie. Hoe meer je je seksuele energie conserveert, hoe intenser je die voelt. Het is geen onderdrukking of ontkenning, het is amplificatie en verfijning. Het is als leren een muziekinstrument bespelen. In het begin produceer je alleen maar loop. Maar naarmate je techniek en gevoeligheid ontwikkelt, kun je symfonieën creëren. Seksuele energie, wanneer vastgehouden en bewust gemaakt, vermindert niet. Ze intensiveren, zuiveren, transformeren tot een bijna bovennatuurlijke creatieve kracht. Romantische relaties transformeren volledig, wanneer je seksuele transmutatie beheerst. In plaats van vrouwen te benaderen vanuit een positie van behoeftige noodzaak, ontmoet je ze vanuit een positie van innerlijke overvloed. Je aanwezigheid wordt magnetisch, niet omdat je iets van hen probeert te krijgen, maar omdat je al compleet bent in jezelf. Paradoxal is het juist, wanneer je niet meer wanhopig behoefte hebt aan seks dat je seksueel aantrekkelijker wordt. Het is wanneer je stopt met het zoeken naar externe validatie via veroveringen dat je echt verleidelijk wordt. Het vertrouwen dat voortkomt uit zaadretentie is geen oppervlakkige arrogantie of kunstmatige houding. Het is een vertrouwen dat geworteld is in de biologische realiteit, dat je op optimale niveaus van vitaliteit functioneert. Je zenuwstelsel is gekalibreerd op uitmuntendheid. Je hormonen zijn in evenwicht voor succes. Je vitale energie wordt gericht op duurzame prestaties in plaats van op momentane genoegens. Je weet op celniveau dat je over voldoende innerlijke hulpbronnen beschikt om elke uitdaging aan te gaan. Geld en financieel succes reageren op een mysterieuze manier op seksuele transmutatie. Napoleon Hill merkte op dat de rijkste mannen die hij bestudeerde manieren hadden ontwikkeld om hun seksuele energie te kanaliseren naar de opbouw van imperiums. Het is geen magie, het is focus. Wanneer je energie niet constant wordt verspild aan seksuele genoegens, concentreert het zich vanzelf op lange termijn doelen. Je vermogen om slimme financiële beslissingen te nemen verbetert, omdat je geest helder is, niet vertroebeld door de neurochemische pieken en dalen van compulsieve masturbatie. Het natuurlijke leiderschap dat voortkomt uit zaadretentie is bijna onvermijdelijk. Andere mannen beseffen onbewust dat je iets bezit wat zij hebben verloren in vitaliteit die zij hebben verspild. Vrouwen voelen je gestabiliseerde aanwezigheid, je oprechte zelfvertrouwen, je geconcentreerde maar krachtige energie. Je wordt gevraagd om advies voor belangrijke beslissingen, voor leiderschap
in uitdagende situaties. Niet omdat je probeert te leiden, maar omdat je verheven energie vanzelfsprekend volgzaamheid inspireert. Spiritualiteit verdiept zich op onverwachte manieren tijdens Zaadretentie. Ongeacht je specifieke religieuze overtuigingen, begin je een dieper connectie te voelen met iets groters dan jezelf. Sommige tradities noemen dit een connectie met het goddelijke, anderen een uitleiding met het universum, anderen een toegang tot het collectief onbewuste. De naam doet er niet toe. Wat ertoe doet is dat je bewustzijn zich uitbreidt buiten de enge grenzen van het seksuele ego om ruimere dimensies van de menselijke ervaring te omvatten. Of ten intuïtie scherpt zich dramatisch aan. Je begint dingen te weten zonder te weten hoe je het weet. Je neemt beslissingen die juist blijken te zijn, zonder voldoende data om ze rationeel te rechtvaardigen. Je voelt aan wanneer iemand liegt, wanneer een kans authentiek is, wanneer een weg naar succes of falen leidt. Het is alsof je geconserveerde seksuele energie wordt omgezet in een vorm van intelligentie die lineair logisch denken overstijgt. Want veroudering vertraagt merkbaar. Mannen die jarenlang zaadretentie beoefenen, zien er vaak tientallen jaren jonger uit dan hun chronologische leeftijd. Het is niet alleen uiterlijk, het is echte vitaliteit. Hun telomeren blijven langer, hun hormoonproductie blijft optimaal, hun herstelvermogen blijft jeugdig. Het is alsof je de fontein der jeugd in je eigen lichaam hebt ontdekt, en die fontein wordt benaderd door bewuste conservatie van je levenskracht. De angst voor de dood neemt af naarmate je je verbindt met de levenskracht die het fysieke lichaam overstijgt. Wanneer je de energie die je geschapen heeft, visceraal voelt pulseren door elke cel verwacht, de exclusieve identificatie met de materiële vorm. Je begint jezelf te zien als een tijdelijke expressie van een eeuwige kracht, en die perceptie genereert een moed ten aanzien van het leven die letterlijk ontembaar is. Je stopt met het nemen van beslissingen uit angst en begint te handelen vanuit vertrouwen in het leven als een intelligent proces. Dankbaarheid ontstaat vanzelf wanneer je stopt met het verspillen van het heden aan seksuele fantasieën en compulsieve masturbatie. Je wordt aanwezig, letterlijk aanwezig in het huidige moment, en die aanwezigheid onthult de overvloed die altijd beschikbaar was, maar waar je te druk voor was om het te zien. Het leven wordt rijk aan details, texturen, smaken, ervaringen die je voorheen over het hoofd zag, omdat je aandacht constant werd gekapt door onopgeloste seksuele impulsen. Of de opvoeding van kinderen verandert wanneer je een levend voorbeeld wordt van zelfbeheersing. Je woorden over discipline, focus, doorzettingsvermogen dragen moreel gewicht, omdat ze deze eigenschappen in je leven zien. Je praat niet alleen over zelfcontrole, je belichaamt het. Je leert niet alleen over het weerstaan van destructieve impulsen, je demonstreert die weerstand dagelijks. Je kinderen absorberen via observatie een diepgaand begrip van hoe seksuele energie kan worden gekanaliseerd naar de opbouw van een buitengewoon leven. Of werkwoord creatieve expressie, wanneer je getransmuteerde seksuele energie productieve kanalen vindt. Je stopt met werken alleen voor geld en begint te werken als een vorm van kunst, als een significante bijdrage aan de wereld, als een expressie van je unieke potentieel.
De energie die voorheen werd verspild aan lege orgasmes verandert in oprechte passie voor je wacht, welk wacht dat ook is. eenzaamheid houdt op iets te zijn, waaraan je moet ontsnappen via Compulsieve masturbatie en wordt een heilige ruimte van verbinding met jezelf. Je ontdekt dat je altijd al compleet was, dat seksueel gebrek Illusoir was, dat de drang naar bevrediging een vlucht was voor je eigen krachtige aanwezigheid. wanneer je stopt met vluchten voor jezelf via Compulsieve seksueel gedrag, ontdek je dat je eigen gezelschap buitengewoon rijk en interessant is. de woede en prikkelbaarheid die in het begin van zaadretentie Kunnen ontstaan, zijn geen signalen dat je moet stoppen. Het zijn signalen dat je psyche zich zuivert. Onderdrukte emoties vrijmaakt, die werden verdoofd door compulsieve masturbatie. Wanneer je toestaat dat deze emoties worden verwerkt, zonder te Ontsnappen naar seksuele verlichting, transformeren ze in brandstof voor positieve veranderingen in je leven. woede wordt vastberadenheid, frustratie Wordt motivatie, onrust wordt creatieve impulsen. en hier komen we bij het hoogtepunt van deze transformerende Openbaring. De man die zijn seksuele energie beheerst, is niet degene die het ontkent of onderdrukt door moraliteit of angst. Het is degene die het herkent als de krachtigste kracht van zijn bestaan En er bewust voor kiest om het te richten op het creëren van een buitengewoon leven. Hij begrijpt dat elk verspilde orgasme een gemiste kans is Om slimmer, charismatischer, welvarender en meer voldaan te worden. Hij ziet zijn seksuele energie als heilig kapitaal dat kan worden geïnvesteerd In de opbouw van een duurzaam erfgoed of verspild aan genoegens die slechts seconden duren. maar dagen van verminderde vitaliteit kosten. Deze getransformeerde man vreest zijn seksuele impulsen niet, Omdat hij heeft geleerd om ze te surfen als krachtige golven die hem vooruit stuwen, in plaats van hem naar beneden te sleuren. Hij voelt het vuur van verlangen niet als een vijand Om te bestrijden, maar als brandstof om te verfijnen. Wanneer hij in de spiegel kijkt, ziet hij niet alleen zijn fysieke reflectie, maar de onmiskenbare glans van iemand die heeft ontdekt hoe hij lood in goud, hij loopt in goud, en veranderen, impulsen doel, zat in een bos van prestaties. Zijn aanwezigheid in de wereld wordt een kracht van transformatie voor iedereen om hem heen. Andere mannen voelen dat hij iets bezit dat zij hebben verloren, een energetische integriteit die zij hebben gefragmenteerd door jaren van compulsieve bevrediging. Vrouwen zien in hem een volgecentreerde, zelfverzekerde mannelijkheid die niets hoeft te bewijzen, omdat hij weet wie hij is. Kinderen voelen zich veilig in zijn aanwezigheid, omdat ze de stabiliteit voelen van iemand die geen slaaf is van oncontroleerde impulsen. Hij begrijpt dat ware seksuele vrijheid niet het vermogen is om elk verlangen ophovelend op verwedigen, maar het vermogen is om elk verlangen op verwedigen, maar het vermogen om bewust te kiezen wanneer, hoe en met wie hij deze heilige energie, of en met wie hij deze heilige. Hij weet dat de diepste en meest transformerende seks plaatsvindt, wanneer beide partners niet gebrek of dwang meebrengen naar de ontmoeting, maar energetische overvloed die kan worden gedeeld en vermenigvuldigen in plaats te wevend, te wit, te wit, te wezen, te weven, te weven, te weven, te weven, te weven, te weven,
Dit is de uitnodiging die door de eeuwen heen weerklinkt, van neurowetenschappelijke laboratoria tot oude tempels, van de kantoren van Napoleon Hill tot moderne gemeenschappen van mannen, die weigeren middelmatigheid te accepteren. Ontdek de kracht die altijd in je heeft bestaan. Stop met het verspillen van het elixir van het leven aan momenten van leeg genot. Begin met het transformeren van je meest primitieve seksuele energie in prestaties die je fysieke bestaan zullen overstijgen en toekomstige generaties zullen inspireren. De reis van seksuele transmutatie is de reis van een gewone man die buitengewoon wordt, van een slaaf van impulsen die de meester van zijn eigen lot wordt, van een verspilde zaadkorrel die uitgroeit tot een weelderige boom van een volledig gerealiseerd leven. Dit is geen abstracte theorie of onpraktische filosofie. Het is toegepaste wetenschap, beleefde spiritualiteit, persoonlijke alchemie die elke dag verandert in een kans om een betere versie te worden van wie je gisteren was. De kracht was altijd al in jouw handen. De keuze was altijd al die van jou. De kracht die je bestaan volledig kan transformeren, stroomt op dit moment door elke cel van je lichaam. De vraag is niet of je de kracht hebt om te transformeren. De vraag is: zul je de moed hebben om te stoppen met het verspillen van die kracht en te beginnen met het richten ervan op het creëren van het buitengewone leven dat je ziel altijd al mogelijk wist. Het heilige vuur van je seksuele energie wacht op je bewuste beslissing. Het kan blijven verspild worden in kleine vlammetjes die slechts enkele seconden warmte geven, of het kan worden gekanaliseerd om het transformerende vuur te creëren, dat niet alleen je eigen bestaan zal verlichten, maar ook al diegenen zal inspireren, wier levens je rijdt. Transmutatie is geen bestemming, het is een keuze, en die keuze steeds opnieuw gemaakt, in elk moment van weerstaan aan verleiding, elke gecontroleerde en gerichte is wat buiten geweten. Jouw bewuste beheersing is jouw alchemie. Jouw transmutatie is jouw evolutie. Het moment om te beginnen is nu.